Beste kijkers, het is weer zoiets. Of wat zeg ik eigenlijk? Ik heb de zaal verhuurd en nu heb ik een heel groot probleem. Dat is, vergeet te drinken, dat kan ik wel voor zorgen. Maar voor zoveel mensen te koken, dat is mij toch te veel. En we hebben een te klein keuken. Maar wat schetst mijn verbazing hoe ze willen gaat met vis, gaat met vlees. Dus wat kan ik dan beter hier gewoon dan mijn neef Nick Slabbers. Die heeft allemaal van dat spul. Dan ga ik eens kijken of ik me hier kan redden, want dat is in een groep jongens. We kunnen beter de zaal niet meer voor je, Olaf. Zo, goedemiddag. Goedemiddag, neef. Dag jongen. Ja, ik heb de zaal verhuurd en... Gaat helpen? Vergeet het... Nee, ik kom niet helpen. God, De bedoeling is dat ze nog het biertjes maken. Ja. Voor een man of 30 zal dat kunnen. Vandaag nog? Vandaag. Ja, dat zou kunnen, maar toch niet voor 3 uur heb ik. Nou, ik geef je al een hele goeie hoop. 2:45 met de klaar zijn. Ja, goed, dan hoor je op 20 op, dan delen we het verschil, ja? Kijk, en zo snel kan het gewoon. Kom gewoon gauw klaarmaken voor de mensen, neef. Nou, ik zal je eerst delen. Ja, goed, ik was al aan de gang, dat is ze. Ja, ik moet ook... Mogen ik dat metnemen allemaal? Dat mag ze allemaal metnemen. Hele kluit. Hè? Daar geef ik niks om ton. Als ik de zaal maar terug krijg. Hè? Nee, wat erop ligt zal ook moeilijk zijn om dat terug te krijgen. Ja, dat krijg je nooit meer terug, toch? Wat is dat? Wat is dat? Dat zijn Noordse granalen, dit zijn Hollandse granalen. Dat zijn heringsjes. Dat is vooral een paling. Dat is... En dat is allemaal. Dat zus het toch wel, hè? Ja, dat zie je niet. Oh ja, nou dan. Hè. Ik had het andersom gedacht. Ik dacht dat deze eigenlijk Hollandse waren. Die zijn oranje, die zijn bruin. Dat liet me meer uit Suriname of zo. Ja, maar Loes aan de gooien broen, dat is dan niet weg. Ja, ik wel. Jongen, Olaf, daar heb je met een handje. Dat ken je wel. Ja, en hier heb ik het, dat is eigenlijk het hoofdzakelijke, hè. Wat is dat? Dat is cachoto. Cachoto? Ja. Dat heb ik niet eens mijn beurtje gedaan, dat ik het proeven. Moest je dat hebben? Ja, ik moet het proeven. Maar dan geef ik even een tijertje met een ja, een beetje erop dat ik weet wat ik die mensen geef. Stel, die vuur, die krijgen dadelijk het te min. Ja, nee, ik zal... Of wanneer lekker is. Wat dat ga ik niet. Dat is veel te veel. Ja, nee, dat hoeft je niet te samen. Hoeft je echt niet te doen samen als ik Olaf Loes daar een... Zie je. Dus maak ik op, alsjeblieft. Wie moet dat nu doen? Ja, hier neerzetten. Oh. Kijk. Ik kom nog straks morgen. 31 jaar. Hoe deed je keuken? Hoe denk je keuken? Moment heb ik nog niet gebeld, dat we dat samen gemaakt. Ja, maar Loes dan, Tom, de bus doet steeds voor z'n wel op morgens. Nee, weet je wat het probleem is, beste kijkers? En dat ken ik zo goed liggen. Mijn neef is een hele slimme mens. Dan denk ik zo, als het nu iedereen wies, dan hoef ik het van iemand maar klaar te maken. En eigenlijk heb ik gelijk. Ja, dat is goed net. Wat zit er eigenlijk in het kastje? Daar zitten aardappeltjes in, daar zit soepvlees in, daar zitten uitjes in, daar zitten komkommertjes in. Ja, en mayonaise, dat is het. Eigenlijk het Westels recept, of niet? Ja, eigenlijk wel. Loes, dat heb ik van mama heel gepakt. Ja, en zo maakt die mijn moeder. Ja, zo maak je die moeder niet ook. Loes, dat direct. daarom hebben we weer ook zo'n figuren. Ja, ze zijn er voorzien niet te smaal. Nee, die is maar ik wel. Oh. Ja, heur aan, zeg. Heur hem door. Ja. Oh, dat is echt lekker. Ja, anders kunt ze vanavond niet, dan kunt ze hier op de bankje staan, hè. Dat bedoel ik toch? Du bent, Ja. eigenlijk best een visboer, Nick. Ja. En nu zie ik al kaarsje, dan heb ze ook het vlees erbij. Ja, die heb ik er nog niet klaar. Heb ze nog niet klaar? Ja. Wat is er nog bij maken? Daar kun je bij een ham erbij, daar kun je gehaktbeltjes komen erbij. En één krijg dat is een... Gehaktbeltjes en tomatensaus Nee, liggen? die gehaktbeltjes die willen zo, maar die krijgen wel tomatensaus erbij. Hè. Oh. Want die willen die niet in die saus hebben liggen. Oh, wat nog lastige lu. Ja, hartstikke lastig. Er wat van lens in. Ja, die zijn zeker van lijn. Ja, dan dus je gewoon even de saus op. Hè. Dat doe ik gewoon een paard, ja. Dat is gewoon zo. Wat willen we, hè? We hebben toch een ander keur staan. Kijk, de kans van zeggen, die doet het niet, maar dan heb je niks aan Olaf. Ja, zo is dat. De man heeft het beste baantje, toch? Ja, het beste baantje, maar ik zie hem langzaam begint het hier een beetje te trollen. Ja, dan zie je, Wieso? Wie kan ja, dat? zo lekker moet er het. Ja, die kennen we. Ja, maar dan kan er toch vanavond van pakken, ze willen er weer uit.
Ik weet niet de volle vanavond hier. Ja, Olaf. Zo is het. Nee, geen idee, geen voetballen filmen. Of voetballen filmen. Ja, amateurs, hè. Hoe dat? En echt, dat gaat naar echt toe. Oh god. Nou, dan bewaar ik dich wel gaat van morgen. Dat is morgen. Maandag zeven dan weer. Ja, morgen. Dat kun je altijd prima, Ton. Gaat zoer vlees, gaat gehaktbulkjes. Heb ik ook, joh. Kijk, voor wat zullen we pas gaan bestellen, daar hebben we voor. Ja, dat Chris zou ik wel zo zeggen. Ja. Als wij een deel Chris op zijn neer gevallen gaat. Is dat zo, hè? Is dit Nick? Dat is Soer Blije Ston. Ja. Dat is Ree. Ree. Kijk maar staan. Oh. Ja, dat doe je gewoon nog lekker. Keur TV. Nee, TV11. TV11. Dat is Ree. Dat is, ja, binnen een uur is dat pratschaar. En wie maakt ze dat eigenlijk? Nou, dat lukt ze heel zachtjes stoven. Hè? En dan zout, peper, leveerblaadjes, een peperbulken. En dan klaar. En dan laten ze het. Eik. Een beetje dingen erin, weer zeg ik kruidje. Ja, een beetje kruidjes. Een beetje kruidjes kruidjes erin. gewoon Limburgs. Ja, dat is gewoon Limburgs, is dat. En dat is goed te knabbelen, dat kan ik niet vertellen. Ja, dat je het er ook goed doet. Ja, dat meen ik ook. Als het niet goed is, doen ze tussen het ook druk. Ja. Toch? Olaf, heb ze de plastic zak bij de gang? Dan moet je dadelijk het inpakken, dan hebben we wel wat. Goed, jongen. Goed, godverdamme. En dat zal wasschap. Nou, en ik was shot al. Ja, die wordt... Erpelen die werden natuurlijk gescheld, gekookt. Ja, die werden kapot gemaakt en... Groenten. Ja, allemaal blikjes gesneden zijn. Dat is... En nog echt, ik weet niet. Ja, dat moet... Grof keisel. Dat moet ook een beetje grof zijn. Als ze dat fine, dat krijg je, ja, dat willen ze niet. Gemalen gedund. Nee, willen ze niet. Ja, Nick, Goed zo. we kunnen van vanavond helemaal verroerd, jong. Ja, ik zou Je wordt zeggen... helemaal uit de brand geholpen. Germ. Dan moest het toen hoest dadelijk blussen. Ja, ik ga dat dadelijk blussen, maar dat doe ik aan het buffet. Oh, Dan drinken we toch een glaasje wien, want normaal werd ik ontvangen met wien, maar mijn neef wil dat niet. Wat een verheks gezegd. Hey, dat zal ik tegen Ann zeggen. Zeg maar tegen Jan, jong. Dat zeg je tegen Ann. Heb je hier dadelijk ook een probleem met koken of een geilwaard? Of wil je een keer zeggen, hey, ik wil koken met Ton, nou, ik toest worden of nou, ik zaak toe. Bel of mail even naar TV11 en misschien ben je dan wel de volgende keer bij je aan de kookketel. Smakelijk eten. Oké, nou, Eet ze. eet ze.